straks deel uit van het Grutte Koor. Ja. Vertel eens even, wat voor spektakel is dit voor jou? Ja, ik denk dat het uniek is. Ik ben vandaag voor het eerst bij het orkest. En als ik dat hoor is het grandioos. En als ik kijk gisteren in Drachten, dan zijn we met 700 koorleden. En dan wordt het echt grandioos. Wat is de reden voor jou om mij te doen? Nou, ik heb een keer eerder meegedaan met zo'n wat groter project. Ik zing graag. Van zingen word je blij. En ik denk zeker dat met z'n 2000 man, ja, dit is uniek. Daar moet je een keer aan meedoen. Wat is die favoriete nummer? Mijn favoriete nummer? Ons dorp. Hoe klinkt dat met zo'n 100 jongens? Vertel eens. Ja, dat is grandioos als je dan eigenlijk in het begin merkt dat iedereen een beetje erin moet komen. Maar als dat een beetje erin zit, dan is het zo grandioos om dat vierstemmig te zingen. Ja, geweldig. Dat wordt een gigantisch spektakel, hè, de 30ste. Ja, dat wordt zo superleuk. En iedereen moet eigenlijk komen kijken, want ik denk dat het uniek is. Ik denk niet dat Guus en Anne Wiep dit nog een keer gaan presteren. Als de crowdfundactie start, waarom? Ja, ik zei al, ik heb in een wat grotere project meegedaan. Alleen heb ik daar zelf niet iets van meegekregen zoals de zaal het meekreeg. En ik vond het later wel fijn op de film. Toen zag ik pas wat het publiek meegemaakt had. En ik wilde eigenlijk dat nu ook een video gemaakt zou kunnen worden. Zat helaas niet in het budget. Maar we hebben nu onder de leden zijn we bezig met een crowdfundactie. Zodat als 2000 leden €3 inleggen, dan kunnen we die film maken. Wordt een historische film eigenlijk, hè? Dit wordt een historische film.